Ja. Hij dat nou niet filmen. Ja, dat doet hij wel. Moet leren. Oh, sorry. Ja. 200 puntdeksel aan. Oh, kijk, zo doe je dat, Fred. Oh, Harry. Oh, jongen. En wij gaan de Elfstedentocht snoeken. Ja. Wij pakken de Elfstedenroute, dus de schaatsen Elfstedenroute. En dan geven we al varend, slepend, maar de aasvisjes achter de boot. Dus dat werpen inderdaad, dat jet eigenlijk net. Maar ja. En dan varen we zo de hele route langs. En dan hopen we natuurlijk zo vol mogelijk te vangen. En in ieder geval in elke stad in. En dat is wel de planning. Oh, echt waar. Ja hoor, kijk. Hoe hoog is het nog terug? Oh jee. Maar ook dit gebeurt natuurlijk af en toe eens. Ja? Ja, dan lijkt het dat ik de enige ben, maar... Ja? Dat weet ik niet. Nou, er zit er meer in dus. Ja, dat is jammer dit. Ja, dat is zonde. Nou, dat was nieuw draad, zeiden ze. En zijn dit knap nooit. Nee, dat hoor ik ook. Dat is jammer dit. Kijk. Knap? Ja, zonde. Oh, daar komt Ja, mooi. Net. Het net. We worden niet zenuwachtig nog. Altijd rustig blijven, hè? Ja, geen stress. Ik bedoel, als zoon van de visboer. Oh, bliksem. Jeutje. Ik moet het altijd voordoen bij de jongens, hè? Dat is jammer. Oh. Hij is al wurg, hè? Doe maar, jongen. Ja, dat is wel mooi. Doe maar, jongen. We hebben een barbecue aan boord. Kom maar. Ja, best zoekje. Zie jongens, zo ziet een snoeker uit voor dat bepaald dat je... Zo ziet het eruit. Hij is wel wat dun. Onze visclub heet Lul. Ligt nu loodje. Dat is ook een keer bedacht. Dus Ik ga de hengel er even uitlaten, dan heb ik ook een beetje kans. een mooi aanmaakblokje met nom. Maar wij man zijn ook geboren pyromaan, dus dat vinden wij ook mooi om te doen. Als ik wat voor die doen met Fred, dan doe ik dat niet. Nou, dat weet je al. Ja, ik ben een man van de koffie, want er is uiteindelijk maar één die we goed kent. En dan wil ik mezelf niet op mijn schouder slaan, maar ik ben wel, vind ik, de lekkerste koffiezetter van de hele Noord-Zuidwest Friesland, vind ik eigenlijk zelf. We hebben er ook een broodje bij, hè? Ja, we willen ook wel een broodje. Dat is weer de man voor de broodje. Ze hebben ons taken allemaal wat verdeeld. Ja. Nou. De Peter maar straks afwassen. Ja, die is goed in het afwassen. Daar gaan we toch een blik in. Hoe mooi is dat? Die kon verder ook de reis niet betalen, dus dan moet hij maar afwassen. Ja, Zo werkt dat hier wat. Een stukje vlees op. Dat is Nou, dan is het toch wel weer een super bakje koffie. Bedankt Fred. Proost, Doe het heen, jongen. Proost. Hey. Nou, dat is lekkere koffie, Fred, hoor. Hey, proost maat en op de eerste snoep. Hey! Ja, mooi bezig, dit is een leuke stapje. Wat? Oh, daar zit er weer bij. Ja, alleen voor met die hengel. En dan het zo, dit hoort er allemaal bij. Hij had ook een been. Hey man, we gaan hier even erheen snoeken en dan even de jacht gaan. I got my ticket for the long way round. 2 bottles of whiskey for the way. Nou, we gaan met de hele school bijna de cupsong doen met z'n allen. En dan, ja, komt er een muziekje op en dan moeten we het met z'n allen doen. Het is natuurlijk een heel spannend gebeuren vandaag. Ons Bornego Cup Orkest.
Ja, dit is ontstaan eigenlijk bij mij thuis om de tafel. Daar liep mijn zoon, die leert even een filmpje zien. En toen dacht ik, wat is dit narigheid? En toen kwam er nog iets achterom van een Ierse squallen en die doen dat ik. En toen dacht ik, nou, dit moet je eigenlijk op een squal eens een keer organiseren kunnen. En toen kwam ik op een squal en toen bleek iedereen die koer het wel. Dus het is wel leuk om met z'n allen te doen. Alleen de leraren irriteren zich er een beetje aan. Ja, soms dan zie je iets op de tafel liggen en dan ga je de cupsong ermee doen. Maar dan gaan de leraren irriteren zich dan aan en die zeggen dan hou op. Ze hebben een anti-cupsong groepje. Het is sowieso een superleuk vak om te jaarmuziek. Maar ja, dit gaat wel even een keer zien. Dit is wel even dat je zegt, wauw, wat gebeurt hier allemaal? Dat is wel heel leuk. Dit is meneer Heringa? Ja, die heeft een clubje bedacht of zo voor anti-cupsong. En nu wouden we hem terugpakken. Nou, meneer Heringa, kom er eens bij. Jo, heb wat u te lezen? Ja, ik jou natuurlijk een heel simpel vak, dat is wiskunde. En ik ben al enkele weken terroriseerd met dit fenomeen met die bekers. Het giet echt werkelijk de hele dag erop naar het getikt. Dus. En hij zelf het wel bezocht? Ik ben zelf totaal aritmisch. Hij is jaloers. Dus ik denk dat er inderdaad onderhuid zullen wel enige jaloezie zitten, ja. We willen het u wel leren. Je klapt dus eerst 2 keer in je handen, dan 3 keer op de tafel en dan klap je nog een keer. En dan schuif je hem naar rechts. Ja, ik denk dat ik dit wel kan. Het is helder, denk ik. Oké.